In het kader van Memmedij ben ik weer op pad met lekkere gebakjes van echte bakker Edde de Jong. En ik ben nu in Oenkerk onderwijs naar Griet. Haar dochter Ietsje die het haar nomineren voor een mooie verrassing. Griet zit namelijk altijd voor iedereen klaar. En daarom wil Ietsje haar heel graag even in het centje zetten. Dus zal even zien als ze thuis is. Nou, het is nummer 11. Wat ken je net missen? Ik zal even ombellen. Goeiedag, is dit Grietje? Ja, ik ben Griet Boonstra. Dan ben we helemaal op het goede adres. Oké. Ik heb namelijk een verrassing. Nou, leuk. Hartstikke mooi. Ja, mooi. Voor mij staat erop. Ja, Heb je sure. een idee van waar dat het wijzen kan? Nou, ik denk Anton en Saskia. Uit de Westerijn. Nee, Oh. Nou, dan ga ik het mis. Nee, dan zoek ik het echt niet weer. van Ietsje. Ietsje Boonstra, ja, dat is mijn dochter. Uit de Griep. En dit is binnen Famkes. Nieke, kom eens. Kom eens. Dit ben haar Famkes, daar pas ik je het op. Ja, want Ietsje die vertelde al dat je altijd voor iedereen klaar staat. En ja, dus ze dacht, nou, we moeten mij maar eens even verrassen met Memmedij. Nou, mooi, hartstikke mooi. Ja. Nou, Nienke is mooi idee. Dus dan gaan we morgen in moederdag. Ja, mooi midden. Dubbel feest dus. Dubbelfeest, ja, klopt. Ja, hartstikke mooi. Ja. Nou, super. Ja, Ik zal hem even ooien. Ja, Oké. het is niet helemaal coronaproof, maar wat een beetje harder natuurlijk. Ja, ja. Dus, nou ja, ik zou zeggen, genieten van mijn maar dat is heel vast wel leuk, Dat hè? is echt wel leuk. Ja, mooi. Ja, hartstikke bedankt.